Welkom, Aarde Mensen. We gaan even kijken. Aarde Mensen. Het is goed voor jullie, deze volmoon. Volmoon is in Steenbok. Als de volmoon is in de tekenbeeld van Steenbok, dat betekent dat Saturn, de planeet van Saturn, gaat in werking, oké? En wat gebeurt met dat energie is dat onvolte dingen gebeurt. Waar het is zoiets als je had some sort of oneerlijk spelletje. Dat is gebeurd in het verleden. Ik kom allemaal boven water. Mensen nou komen achter en recognize de oneerlijk spelletje. Dat is tegen u gedaan in het verleden. En mensen proberen dat echt recht te zetten. Oké, dus als je krijgt de energie van volmoon in Steenbok, het is altijd een echt serieus volmoon. Omdat dat betekent dat mensen dat was onterecht behandeld in het verleden. En jullie zijn aardemensen. Dan wordt het beter opgezet in de now. Oké? Dus genezen en eerstellen. Dat soort van dingen. Mensen komen ze excuses aangeboden aan jou. Oké, we gaan even zien. Dus deze lezing is voor stiermakers, Steenbok mensen. Oké, dus we zien de energie van een ramlief boodschapte man. En het is niet goed. Hij is in de omgekeerd. En dit is een zakenman. En geen goede opzetting met deze man. Vanwege dat deze man komt in heel veel problemen. Of deze man heeft gebracht sommige van jullie in some soort van problemen. En nou mensen is van op de hoogte de deceptiveness van deze man. The energy from a corporation institution recognize the dishonest, this oneerlijk spelletje from deze man. En ik zie dat je stond stevig in je schoenen, dat de situatie wordt verblost. Dat betekent dat de recht moet even deze man pakken en een straf geven voor wat hij heeft gedaan. Oké? Dan mensen nou recognize dat deze man heeft een sluis of some sort of a illusion gecreëerd met een situatie. En nou alles komt boven water, oké? Licht is nou verschijnt. Mensen komen achter data en informatie. Hoe deze man heeft gefraudeerd. Problemen, data-informatie, rechtszaken. Dus het kan je man zijn en je man heeft nou een grote rechtszaak, oké? En de energie van beoordelen komt op. Dus deze energie van beoordelen komt op. En wanneer deze energie van beoordelen komt op, is dat data en informatie is nou even boven water gekomen over een ramli of boodschappenman en wat deze man heeft gedaan. Dus ik zie, je hebt geen verdriet. Je hebt echt geen verdriet. Je denkt, nou, je krijgt wat je hebt uitgegeven, oké? Geen verdriet. En ik zie dat u nou krijgt je stand terug, oké? En zo het says, deze man create heel veel instability in your world by oneerlijk situatie te creëren, oké? So it says, deze man zegt, hey, ja, ik ken de persoon en we zijn in zaken. Ja, ik ken de persoon, ik heb gewerkt met de persoon. Ja, de persoon heeft gezegd dat ja, ik mag dit gebeurt, dat gebeurt. En mensen recognize, het is niet waar. Ik zie hunger, boosheid. Heel veel hunger en boosheid.
Deze man is zo in hanger en boosheid. Oké, heel veel hanger en boosheid tegenover jullie. Oké, de rechter komt keihard op, omdat de rechter heeft nou data en informatie en recognize wat deze man heeft gedaan. En de rechter staat keihard op en de rechter gaat nou zijn uitspraak gaan doen in de eerste week van juli. Mensen nou recognize hoeveel geld deze man heeft genomen aan de volste benodigdheid. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat deze man heeft gelogen. En ik zie soms dat een nieuw contract komt voor jullie. Dus Maagd Steenbok Mensen, in de derde week van juli, een positief nieuws komt voor jullie. En de positieve nieuws is dat als jullie had geholpen voor soms soort van lening, je hebt geaanvraagd voor een nieuwe hypotheek, lening, dat soort van ding. Ik zie, het is een ja. Ik zie dat geld dat je moet krijgen in het verleden, had je niet gekregen. En is omdat een ramli of boodschappenman heeft deze geld genomen om de volste benodigdheid. En nou, mensen is nou van op de hoogte. Mensen heel veel boosheid. Deze man heeft haat en arrogant naar jou naartoe. Omdat je bracht de waarheid boven water. En nou mensen recognize. En ik zie dat de rechter gaat stevig op in schoenen staan. Dus ik ken je ex-man. Ik ken je ex-boss. Maar de rechter gaat keihard op in de schoenen staan en zegt betaal deze vrouw nou en geef deze vrouw zijn geld terug. Vanwege doordat wij zijn nou op de hoogte de oneerlijkheid dat is gespeeld. En we hebben alle data en informatie om te zien hoeveel geld heb je genomen. Dus ik zie heel veel van jullie aarde mensen worden zeer blij. Je wordt blij dat je overkomt aan oneerlijke situatie dat een ramli of boodschappenman heeft tegen u gedaan. Dat is je vader, je man of een oude werknemer. En ik zie problemen voor deze persoon, maar jij bent zoiets als, ja, wat je geeft uit is wat je verdient terug, oké? Dus dit is best wel een situatie waar ik zie, derde week heel veel geld komt terug. En een nieuwe contracten. In de eerste week van juli de rechter gaat keihard opkomen, omdat die heeft nou in deze week een ramli of boodschappenman gepakt. Deze man is boos. Maar laat hij even boos zijn, omdat hij dacht dat hij zou noodgepakt worden. Soms zijn mensen, we gaan even kijken naar de mensen dat is geboren 6 uur 's ochtends tot 6 uur 's avonds. Communicatie is zeer duidelijk. Mensen komen achter dat de ramli of boodschappenman heeft een oneerlijk spelletje gedaan. Mensen hebben deze persoon opgepakt voor daden wat hij of zij heeft gedaan tegen jullie aarde mensen. Oké, die hebben hem echt gepakt. Ik zie dat sommige van jullie krijgen hulp om een situatie te oplossen. Ik zie dat een stierman is keihard boos tegen deze man. Omdat een stierman recognized dat deze man had gelogen tegen hem. En de rechter komt keihard op dat deze mensen moeten geld even gaan terugbetalen. Heel veel geld gaan terugbetalen. Vanwege doordat ze hebben nou achtergekomen dat de ramli of boodschappenvrouw heeft heel veel geld gekregen aan de volste benodigdheid. En ik zie dat some sort of geheim is gehouden. En nou het komt even boven water wat deze vrouw heeft gedaan. Omdat nou mensen gaat achterkomen dat de ramli of boodschappenvrouw heeft heel veel geld genomen om de volste benodigdheid. De 7 van Pentacles is de energie van de moon in de stier. En wat dat betekent is dat geheim met de stiermens. Oké, dat komt even boven water. Maar stier
Je krijgt some soort van data en je krijgt some soort van nieuwe contract en dat is best wel goed. Nou, de rechter komt op keihard van wekens dat de rechter recognized dat heel veel geld was genomen onder valse benodigdheid. En als jullie recognize, deze full moon komt op met heel veel geld omdat de full moon is in Steenbok. Maar de rechter nou is van op de hoogte dat je deze ramlief boodschappenmannen hebben heel veel geld genomen. Mensen recognize dat deze mannen hebben geholpen een ramlief boodschappenvrouw om heel veel geld te verdienen en te krijgen. En mensen nou recognize de leugens en deceptiveness van deze man. Dus deze man heeft samen een situatie gesteld dat heel veel geld moet opgegeven en dat deze vrouw heeft heel veel geld gekregen en de rechter gaat zeggen nee, de geld moet terug en de juiste persoon moet de geld best wel krijgen. Dus het is een serious situatie en mensen gaan even recognize de leugens en deceptiveness van een ramli of boodschap vrouw. En de vrouw is helemaal niet goed bezig. De vrouw is zeer deceptief en de vrouw gaat even proberen heel veel geld te nemen in de derde week, oké? En ook in de eerste week, een rechter gaat stevig in zijn schoenen staan, dat geld moet naar je toe komen. Maar een ramli of boodschap vrouw gaat even proberen deze vrouw aan te nemen zoals zij is degene. En ik zie dat het moment komt op voor deze persoon. Ik weet het niet mensen, maar ik heb zo'n nadige mensen. Mensen dat hebben geen recht over geld en hebben heel veel geld genomen om de volste benodigdheid. En ik zie dat vaker komt op met de ramlief of boodschap mensen. Het is alsof deze mensen is zoiets als ze wil alles en wat hebben. Ze is hebben. En wil geld nemen, ook als ze weet dat de geld is voor iemand anders. En dit is precies wat is gespeeld. Maar ik zie hier dat deze man is boos. En deze man zit zo zichzelf uit of een situatie uit te halen. Maar de rechter is zoiets als nee. Nee. En ik zie dat de rechter gaat keihard op met de situatie met de ramlief boodschap. Weet je hoe dit in elkaar zit is niet goed. Ik ga even kijken de moonmensen. Dus een situatie met een contract. Sommige van jullie moonmensen wil some soort van contract. Sommige van jullie gaat weglopen van je samenleven. Contract, oké. Beoordelen is hier, omdat ik zie dat sommige van jullie dat is getrouwd gaat weglopen van je huwelijks. Een eind komt to heel veel geld. Heel veel geld dat moet uitkomen. Verdriet is hier. De rechter staat stevig op in zijn schoenen. En ik zie dat ze recognize met data en informatie. Ze recognize some sort of data en informatie. Dat een ramlief boodschapperson heeft vervangen en veranderd. Dus ik zie dat heel veel van jullie gaat weglopen van je huwelijk. Ik geloof beoordelen. Dus zoiets als sommige van jullie denken, ja, ik werk hier niet meer aan. Ik heb er geen zin in. En mensen nou recognize iets over heel veel geld. Ik weet niet wat was daar. Mensen hebben nou gerecognize een situatie met heel veel geld en dat de ramlief boodschapperson heeft heel veel geld genomen en ik zie een eind komt hier aan. Licht is verschijnt en mensen recognize dat deze persoon is degene dat heeft geld genomen om de vals te pretend en had some sort of a fraud contract opgesteld. En een ramlief boodschapperman is degene dat heeft het gedaan. Dus ik zie beoordelen een einde. Verdriet is hier. Met some sort of onderzoek of
verdriet voor Maan mensen. Mensen nou recognize dat Maan mensen hebben heel veel geld genomen. Verdriet voor deze Maan mensen. The energy van some sort of a communicatie, some sort of a directe, some sort of an onrecht situatie met je oude werkgever of je oude boss is nou een beetje boven water gekomen. Deze persoon is heel boos. Omdat sommige van jullie komen achter wat deze persoon heeft gedaan. Nou, ik wil graag weten wat hier speelt. Vanwege dat er is een vrouw. En deze vrouw, oh mijn kleine pikjes. Oké, ik heb kleine pikjes. En ik wil weten wat gebeurt. Wat is de connectie hier? Help. Deze man zoekt help. Help en zoekt financial steun. Oké. En je wordt succesvol over deze man. Whoever deze man is, a ramly of boodschap person. Je wordt succesvol over deze person en je krijgt some sort of a steun om uit zijn logens. Je wordt succesvol ook en je krijgt heel veel geld. Oké, en het is een situatie waar de rechter recognize dat een waterman heeft gelogen. En deze waterman heeft echt gelogen over een situatie. Mensen nou komen achter dat een ramly of boodschap vrouw het geld gekregen om de valste benodigdheid. Alles is nou boven water gekomen. Ja, de 5 van zware conflicten en de moeilijkheden voor deze vrouw. Dus mensen is nou van op de hoogte de logens en deceptiveness van een ramly of boodschap vrouw en hoe deze vrouw komt aan zoveel geld. En mensen nou gaat even onderzoek deze vrouw omdat en zoals ze dacht, ja, deze vrouw, hoe komt deze vrouw met zoveel geld? Hoe krijgt deze vrouw zoveel geld? En zo is het mensen recognize dat deze vrouw was niet eerlijk en oprecht. En dat deze vrouw heeft heel veel geld op zijn rekening. En mensen gaat even recognize dat het geld was niet voor de vrouw, maar het geld was voor iemand anders. Oké, en de vrouw heeft iemand anders naam verbruikt om even bij heel veel geld bij te komen. En ik zie dat de rechter gaat daarin stoppen en eind some sort of a contract dat deze vrouw heeft met een bank of financial institution, omdat de rechter recognize en krijgt data over de logens en deceptiveness van een ramly of boodschap vrouw. En die gaat alle de geld van zijn rekening weggehaald en geef het terug aan jullie aarde mensen vanwege doordat sommige van jullie of een van jullie dat zit te luisteren, je informatie was verbruikt om some soort van bankrekening op te hopen voor illegal buitenlanders. En mensen is nou van op de hoogte. De rechter staat hier stevig in zijn schoenen teken een ramly of boodschap vrouw. En een contract wordt beëindigd. En is een bank rekening voor deze vrouw wordt beëindigd. Omdat mensen is nou van op de hoogte dat deze vrouw is niet wie ze zegt dat ze zijn. En een bank zit nou op te zoeken en recognize dat die vrouw heeft de waarheid niet gesproken. De waarheid is dat de vrouw gebruikt iemand anders naam en gegevens om some soort of een rekening te hopen en hadden heel veel geld opgenomen en on de volste benodigdheid. Dus deze ramly of boodschapman is ook betrokken daarbij. En de mensen nou pak deze man voor wat hij heeft gedaan. Dames en heren, succes is hier voor heel veel van jullie. Heel veel successen. Je krijgt terug heel veel geld dat was genomen van jou. Omdat ze recognize, en ik zie verdriet, ze recognize dat mensen frauderen some sort of a bank financial institution
En dat is how je komt terug aan de geld. Ik hou van jullie. Ik ga het even zeggen namaste. Tot de volgende keer. Het is een lekker rustige volmoon voor jullie in Nederlands. Het is positief. Verwacht dat je krijgt some geld terug. Geld dat de Ramli of boodschappen heeft genomen van jou. Ik hou van jullie. Namaste.